Goedendag mensen, wij zijn van GFT-groep. Wij halen bijvoorbeeld even vieze emmers op en dat doen we elke week maandag, woensdag en vrijdag. De schone emmers leggen we bij de huizen, dus dat zetten we weer bij de huizen terug. En de vieze die halen we dan juist weer op en die maken we weer schoon en die zetten we weer de volgende dag bijvoorbeeld weer bij de huizen langs. Dus het komt helemaal goed. Dus toen maakt de gemeente, die is heel erg blij met ons. Wij van Talland. Ja! En zo verbeteren we de wereld. Ja! Zijn dat! Ja! Top man! Ja, inderdaad. Ja. Ik kan een presentator worden, jong. Ja, ik denk dat. Is het leuk om te dwangen? Ja, dat vind ik wel leuk. En waarom is het zo leuk? Is vreemd om te dwaan. En daarom doen we dat. Goed bezig. Ja, maar ben goed bezig. Als we zo terug gaan, dan begin je met jezelf en dan verbeter de wereld en dan de anderen. En als het zo terug is, dan is het gewoon goed. En dan verbetert de wereld, helpt de gemeente en dan zien hoe de wereld beter wordt. Weet wie intussen nou achter de rest onrennen, want onze raadje voor circuit ben ik benauwd. Inderdaad, dat mag ik niet hebben. Maar is het ook leuk werk om te dwangen? Nou ja, het is... maar het is me correct dat ik wat verwaard is die dijs, maar je bent eigenlijk zelf onder record en doe helft dames zijn op en doe helft over de meesten en dat soort dingen. Dat is echt heel mooi. Zo best echt een bakfietsenman. Ja. Soms dan heb ik de twijfel, dan heb ik de accu weer helemaal leeg, dus dan maak ik gewoon therapie. Ja, dat is wel wat zwaar, maar... Ja, het maakt al op tijd onder stroom, hè? Ja, daarom. En die amers die wegen ook wel wat, denk ik. Ja, die wegen er ook wel aardig in. Ja. En wat gooi je de meest nog in die amers? Skillen, etenswagen en zo veel gebeurt er is nog nooit apart spul in die wat net door de beul kan, maar dus. Je houdt goed in de gaten. Ja, dat wel.